Dan hebben we op de trompet natuurlijk, hij is er nog altijd bij, Leen de Mulder. Ik ga even links en rechts. Op de gitaar, wie kennen we? Tom Luipers. Percussie en een beetje zang, ze hebben hem een beetje apart gezet, ik snap het wel hoor. Johnny van der Sterren. Op de toetsen en tevens de zang, ik heb van Wietweg heb ik gehuurd. Wouter van de Erenpiet. Op saxofoon. Ook een goed applaus. Wiel Drissen. Trusje Smets, ik denk van de Meertrek. Astrid Takke. En dan ben ik er nog één vergeten en dat is op de basgitaar. En dat doet hij geweldig, want ik heb zelf ook jaren bas gespeeld. Kost dat gekleurd was. Paul Loes. Dan wil ik nog een goed applaus voor het mannenkoor. Ik zal die namen niet allemaal geneuren, want dan zitten we erbij goed nog mee. Het mannenkoor van ons, onder leiding van, en dan ben ik de naam weggebied, helaas zo. Ja, Mertens, kijk. Op de oude percussie natuurlijk een goed applaus voor onze wereldberoemde Hossenaar, Geert Keizers. En dan gaan we het laatste nummer in starten. En als ik me niet vergis is dat You Raise Me Up. En ik ken het van George Roman, maar misschien van iemand anders. En dan had ik een goed applaus voor Nienke en... Muziek vergeten dat. Ja. Nee, Geert hebben we. Wie zit er nu? Ik heb vanmiddag pas een programma gekregen, dus en dat ging het kloppen. Maar inderdaad, op zang natuurlijk heeft ze een daverend applaus. Petri Boerts, Marion Boerts en Anja Hoijmaker. Sorry dames, jullie doen het allemaal voor de keur geworden, maar dit is